Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Leeskunst. Hallo, welkom. Dit is de tweede aflevering van de Parkstad Boekenclub. Hier vanuit Kerkrade. Buiten zon en hier gewoon een hele fijne, lekkere atmosfeer. Trouwens, iedereen even bedankt voor alle leuke reacties na onze eerste uitzending. En we gaan ermee door. Vandaag als gast Lei Heijeraad. Hij komt iets vertellen over Kerkrade, over het land van Rode, heel klein beetje over de bokkenrijders en over zijn boek over de heer Corneli. En als eerste gast, daar gaan we weer beginnen. Aan tafel met de journalist van de Limburger, vroeger van het Limburgs Dagblad, Joost Philippens. En hij heeft een boek geschreven over Van Grunsven, de burgemeester van Heerlen van 1926 tot 1962. En over zijn relatie met de architect Peuts. Dag Joost. Dag Lex. Daar zitten we dan, hè? Ja. Hoofdstraat in Kerkrade. Ja. Bij Leeskunst. Ja, inderdaad. Joost, je bent eigenlijk van IJzen. Klopt, daar ben ik geboren en getogen. En ja, de grote stad was altijd Heerlen. Maar, ja, nu komt het. Ik ben natuurlijk op Sancta Maria College in Kerkrade heb ik gezeten van 1974 tot 1980. In één klas met Mark Hermans trouwens, de niet geheel onbekende zanger in deze contrée. Nou, een zanger. Nou ja, goed, hij doet zijn best. Hè. Ja. Maar hij was een geweldige drummer. Die had toen nog een eigen bandje met echte heavy muziek. Ja? Nummer Clear Sealman kan ik me herinneren. Maar goed, dit voert veel te ver. In ieder geval met Kerkrade heb ik zeker een band. En heb ik ook gewerkt. Ben ik mijn journalistieke carrière begonnen in 1989. Met Limburgs Dagblad? Ja, Limburgs Dagblad. Je bent nog altijd journalist? Ja, nu voor het Limburgs Dagblad. Hoor mij nou, voor de Limburger in Maastricht. En dat doe ik met heel veel plezier. Ja. Maar ik heb een grote passie voor Parkstad, Heerlen in de eerste plaats moet ik zeggen. En ook Kerkrade en de rest, om het zo maar te noemen. Ja. Je bent met een nieuw boek bezig. Daar gaan we het dadelijk nog eventjes over hebben. Ja, maar een kwartier. Ja. Maar dit is eigenlijk moderne tijden. Ja. Hoe ben jij op het idee gekomen om een boek te schrijven over burgemeester Van Grunsven? Zo bekend is die man niet. Nee. In Heerlen. Het enige wat van hem overgebleven is het burgemeester Van Grunsvenplein. Ja. Voor het theater, Parkstad Limburg Theater. Ja. Nee, dat is een goede vraag. Toen ik in 1989 was ik verslaggever Kerkrade en vervolgens werd ik overgeheveld naar Heerlen, zeg maar. Ja. En ik vond Heerlen helemaal niks. Het was de stad uit het verleden waar we altijd gingen winkelen, zeg maar. Dus daar had ik wel een vaag beeld van vroeger. Ja. Maar toen ik in 1990 terugkwam, moet je je voorstellen, was het ellende, waren het drugs, allemaal verknalde panden. Er was eigenlijk geen lol aan. Je praat niet over de Willemstraat, hè? Dat was de enige straat die nog iets voorstelde toen. Dat had een heel goed theater in die tijd. Heel leuk en intiem. Nee, maar serieus. Toen tot een aantal mensen mij, Niek Tummers en Ton van Maastricht met name, mij begonnen te vertellen over, ja, maar die stad die heeft er veel beter voor gestaan vroeger. En toen kwam ik eigenlijk op Peuts en zo vertelde Niek Tummers met name van, ja, maar de drijvende kracht, dat was die burgemeester die 35 jaar de boel achter de schermen en voor de schermen geregeld heeft. Nick Tummers, eventjes voorstellen. Ja. Nick Tummers is zeer oud geworden. Ja. 2020, vorig jaar gestorven. Klopt, ja. Was in de Eerste Kamer voor de PvdA. Ja. Ja, hij is architectuurombudsman geweest van de Raad van Europa. En ik moet zeggen, hij is een grote inspirator voor mij, want hij wist alles over Heerlen, architectuur, stedenbouw. Dus ja, ik beschouw hem toch een klein beetje als een soort mentor. De man die mij... ik merk veel van, sorry dat ik het zeg, van de spreektrant van Nick Tummers in dit boek. Oké, ja, dat zou er ongemerkt in kunnen. Hè? Maar hij praatte ook wel een beetje formeel. Hè? Ja. Hij is 92 meen ik geworden, of 91. Ja. Dus hij praat nog een beetje chic, deftig, formuleert goed. En in de tijden van Van Grunsven waren allemaal de notabelen die echt keurig spraken. Want ik had een eerste versie en toen zeiden de kinderen van, ja, maar je hebt veel te veel de spreektaal van nu gebruikt. Ja. Ze praten veel, ja, bekakter wil ik niet zeggen, maar veel chiquer. Dus ik heb toen eigenlijk die dialogen nog wat aangepast. Wat mij het eerste opviel, want ik heb het gelezen, is het geloof in die tijd. 1926, en als je zo... Ik ben dus uit de 50er jaren. Ja. En dacht ik, jongen, 25 jaar eerder, toen ik dit boek aan het lezen was, was het ellendig. We hadden helemaal niks te vertellen. We waren arbeiders. Ja. Ik wil je wat laten horen. Wat jij geschreven hebt. De krachtbron
van het geloof is het grote gezin en de muziek van knorrende kindermagen. Ja. Werd dan verteld. Dat is een letterlijke tekst hè, die ik gevonden heb uit die tijd. Maar zo werd het ook echt gezien. Van wie? Tekst? Die tekst, ja? die dateert uit een Rooms-Katholieke uitgave uit die tijd. Nee. En weet je wel, als je in dat boek de sfeer wil weergeven van die tijd, is dat natuurlijk een perfecte weergave. Er moesten vooral veel kinderen komen. Hè? Dat was het belang van de katholieke kerk. Kerken moesten vol blijven. Ja. En Poels was bezig met scholen, et cetera. Ja, dat is een superbelangrijke man, die Poels. Je kunt je de huidige Parkstad bijna niet voorstellen zonder hem. Want hij heeft ervoor gezorgd dat rondom die mijnen allemaal die tuinwijken kwamen. Ja. En wie weet hoe het anders had uitgezien als je, zal maar zeggen, alles bij elkaar gepropt had in een ghetto. Ik vind wel dat jij dat netjes zegt, tuinwijken. Volgens mij waren het gewoon kolonieën, of niet? Ja, de goede term is kolonieën natuurlijk. Hè. Dat is de echte term. Het gekke is dat natuurlijk de associatie heeft met koloniën, hè, met onderdrukking in het buitenland, vind ik zelf. Maar hier was het natuurlijk, werd het heel positief gezien. Ja. Maar moderne tijden. Geschreven over Van Grunsven en met name zijn connectie met Peuts. Ja. Die een heel bekend is van het Glaspaleis, van Schunk. Oh ja, dus Glaspaleis, Schunk, de Royal, Retraitehuis niet te vergeten op de Molenberg. Ja. Architect, die eigenlijk in het begin helemaal geen architect was. Nee, het is gek. Hij heeft een soort civiele opleiding gedaan hè, voor de techniek. En toen werd hij door een vriend die zei van er is een architectuurwedstrijd. En toen besloot hij mee te doen. En dan won hij meteen. Ja. Nou weet ik niet hoe groot die wedstrijd was, maar vanaf dat moment bleek dat hij wel een enorm talent had. Maar hij had ook op een rolduik gezeten, hè, Peut? Ja, want hij kwam uit Groningen. Hè. Daar hebben ze uit huizen een katholieke enclave hebben ze daar. En die ouders die wilden een goede katholieke opleiding voor hem. En dan werd je naar de middelbare school op Rolduc gestuurd. En zo is hij uiteindelijk hier blijven hangen. Waar we heel erg blij mee kunnen zijn. Toen ging in 1926 Van Grunsven die ging solliciteren bij de gouverneur. Ja. En de gouverneur die zei al meteen tegen hem, jongen luister, jij gaat naar Heerlen. Want in Heerlen zijn ze gewend, in 1926 al, om het geld over de balk te smijten. Klopt, ja. Ik vind dus dat dit verplichte kost zou moeten zijn, dit boek. Voor ieder Heerlens raadslid, iedere Heerlense wethouder. Ja. Want in 100 jaar is niet veel veranderd. Ik snap waar je op doelt. Ja, kijk, toen hadden ze tekort van, ik meen, 10 miljoen. En dan moet je dan, een prijspeil van nu, moet je dat zeker vertienvoudigen. Ik heb geen idee. In ieder geval ontzettend veel geld. Ja. Toen die mijnen groeiden heel snel en de gemeente moest de openbare ruimte et cetera betalen. En die kregen dat niet bijgehouden. Nou, Van Grunsven die was toen 29, hè? Ja, heel burgemeester van 29, dus die heeft tot zijn pensioen ook die 35 jaar. Ja, die tijd was je heel lang burgemeester. Hè? Ja, maar ook iemand van 29. We hebben dan beeld van notabelen waren oudere, sigarenrokende mannen, weet je wel, bedaagde figuren. En dan komt in de snelst groeiende stad van Nederland op dat moment. Ja. Stellen ze een broekje van 29 aan. 3.500 inwoners hadden ze in 26, dacht ik. Nee, toen hadden ze al meer hoor. Dat was voor de mijnen kwamen, dus vanaf 1896. Toen hadden ze 3.500 of 5.000 inwoners. Maar in 1926 zaten ze al boven de 30.000. En toen die Van Grunsven kwam, katholiek, hij kwam van... ja, hij was... maar niet echt hij was partijloos. Volgens jou. Ja, precies. Nee, ze zegt het goed, ja. En de kwaad hij toch wel een beetje vermalen in het begin tussen de directie van de Oranje Nassau Mijnen, wat meneer Haaks, atheïst. Albert Haaks, ja. En Poels en deken Nicolai. Ja, dat is kijk, het boek, ik heb heel veel met de kinderen gesproken van Grunsven en ik heb alle mogelijke dossiers doorgenomen. Maar er zijn ook lacunes, hè, en dat heb ik ook beschreven, daar heb ik de meest waarschijnlijke variant genomen. Hè. Maar ik wil het heel goed neerzetten dat hij als burgemeester met meer te maken had dan alleen de gemeenteraad. Ja. De mijnen hadden belang, hou die burgers rustig. De katholieke kerk had een belang van, hou ze rustig. En zo hadden ze eigenlijk met z'n drieën dat stuur in handen en was dat een beetje manoeuvreren. En Van Grunsven was een zeer rechtlijnig type die nooit lang praatte. Hij heeft zich nooit in zijn hele leven laten interviewen. Behalve rond zijn pensioen, notabene door het blad Tussen de Rails. Een rare keuze eigenlijk. Ja. Maar hij was een heel zakelijk type. En nou ook in het boek, want het boek, misschien goed om dat te vertellen, is vanuit zijn ogen beschreven. Ja. Hij was de Sphinx, hè, dus het is best een uitdaging geweest om die man om in zijn hoofd te kunnen kijken. Maar die man die had net die zakelijkheid die nodig was in die tijd. Hij zei ook heel bewust, als je me wil leren kennen, kom je maar naar de raadsvergadering. Ja, exact. Ja.
Ja, en dus ook voor zijn kinderen als persoon, zal maar zeggen, als vader. Hè. Die kinderen die hebben niet heel liefdevolle herinneringen aan hem. Dus, we hebben het over Heerlen, maar op het persoonlijke vlak was hij eigenlijk een heel moeilijk in te schatten figuur. Ja. Zijn kinderen konden redelijk weinig over hem vertellen. Hoeveel kinderen had hij? Dat heb ik niet. Vijf kinderen, ja. Nou, heeft hij nog zo'n best gedaan? Ja, dat gaat soms gaat dat snel. Hè. Hij trouwde vrij laat. Klopt, ja. Ik zei het al, dit boek moet eigenlijk op de leeslijst staan van ieder Heerlens raadslid. Ja. Maar ook van de geestelijkheid. Is die dan? Ja, die is Want dan, als jij die uitdrukkingen die jij hier zo gebruikt, zou zich eigenlijk moeten schamen voor die tijd. Hè? Ja, goed. Laat me zeggen, ik heb niet over misbruik, hè. Daar gaat het helemaal niet over. Daar gaat het ook niet over. Maar dit gaat het klein houden van het volk. Ja, maar het was dus in die machtsstrijd tussen de mijnen en de kerk, was dat blijkbaar de methode. Dus ja, ik moet zeggen, wat ik heel erg leuk vind over het boek is dat ik ook regelmatig hoor dat mensen die in Heerlen komen wonen, dat die dat cadeau krijgen van vrienden of kennissen die al in Heerlen wonen. Ja. Als een soort kennismaking met je moet het gewoon hebben als je in Heerlen woont. Als jij het zegt, Lex. Hoe lang heb je het nodig gehad voor dit te schrijven? Want dit is nogal een werk geweest, of niet? Ja, het heeft heel lang geduurd, 10 jaar in totaal. Vanaf het eerste idee totdat het gepresenteerd kon worden. Ja. Maar dan moet je ook voorstellen dat ik het in de beginfase niet continu mee bezig geweest ben. Überhaupt eigenlijk nooit. Ja. En ik heb het altijd naast mijn werk gedaan. En je nieuwe boek? Wanneer komt het uit? Eind augustus komt het uit. Ja. En dat gaat over het Maankwartier. Over 17 jaar strijd voor het Maankwartier. Ja. Dit is ook een portret van de kunstenaar Michel Huisman. Ja. En wat mij fascineert is met name dat hoe het in godsnaam mogelijk is dat een stad zijn belangrijkste project, het stationsproject, niet aan een architect gunt, maar aan een kunstenaar. Maar heb je 10 jaar lang over dit boek geschreven. Ja. En je bent gedoken in Van Grunsven en Peuts. Ja. Wat zouden die nu zeggen over het Maankwartier? Een hele goeie. Ze hebben hele modernistische gebouwen gemaakt, zullen we zeggen. In de lijn vierkant, zeg maar dat is niet helemaal waar. Kijk, Van Grunsven zei, Heerlen is het centrum van de mijnstreek. Ja. En dat is nu nog steeds actueel, want wordt het overal, zoals hier in Kerkrade waar we zijn, wordt dat echt geaccepteerd. Dus alles wat zou bijdragen aan die rol van Heerlen als centrum van de mijnstreek, waar de rest ook van profiteert, daar zou hij denk ik een groot voorstander van zijn. We wachten op het nieuwe boek. Ja, eind augustus is het zover, dus het wachten duurt niet meer zo lang. Joos, je bent mijn derde gast. Ik zou het ontzettend op prijs stellen als je de datum van vandaag en je handtekening hierin zou zetten. En ik heb het met genoegen gelezen. Nou, en nogmaals, meer mensen zouden het moeten lezen. Dit was Joos Philippens, eerste gast vandaag in het programma de Parkstad Boekenclub. En dan gaan we nu over naar Tjeu voor de tips van Tjeu. Goedemiddag, dames en heren. Afgelopen vrijdag kregen we het bericht dat de Ierse schrijfster Lucinda Riley is overleden. Plotseling. Ze heeft een schat aan boeken nagelaten, waarvan de bekendste de serie De Zeven Zussen is. Nadat in 1992 het boek Orchideeëntuin verscheen, volgden er nog 6 titels voordat ze met De Zeven Zussen begon. De Zeven Zussen was een wereldsucces. Inmiddels 25 miljoen exemplaren over de hele wereld verkocht, waarvan ruim 3 miljoen in Vlaanderen en Nederland. Elk boek is een verhaal op zich. Overkoepelend is de adoptievader die 7 zussen uit verschillende landen heeft geadopteerd en nadat hij is overleden een aanwijzingen achterlaat zodat zij kunnen achterhalen wat hun bron is, waar zij vandaan komen. Tot nu toe is het mysterie nog niet volledig opgelost en we hoorden na het verschijnen van het 7e deel dat het 8e deel zou volgen wat de uiteindelijke oplossing zou bieden. Of dat deel er nog komt, weten we niet. We weten wel dat miljoenen lezers heel veel plezier beleven en beleefd hebben aan de boeken die zij, Riley, geschreven heeft. Een ware aanrader voor zij die van verhalen houden. Svalbard, een schitterend fotoboek met foto's van Spitsbergen. Dolf Middelhof is de fotograaf.
We zien hier landschappen die wellicht in de toekomst verdwenen zijn. Hij heeft het vastgelegd, zodat toekomstige generaties nog weten hoe het was. Dit boek heeft een zogenaamde Zwitserse binding, zodat het mooi doorloopt en je nauwelijks een onderbreking in de midden ziet. Een geweldig fotoboek. Het boek waar ik u vandaag op wil attenderen, een kinderboek, is het boek Alfabet van Charlotte Desmatons. Zij heeft voor elke letter uit het alfabet heeft ze een prachtige prent gemaakt waarop allerlei begrippen voorkomen die met die letter beginnen. Wat te denken bijvoorbeeld bij de letter B van een broccoli in een bikini op een bank of een bloemkool in een buggy. Al die woorden zitten in die prent en zijn ook met behulp van de website op te zoeken die bij het boek hoort. Een prachtige tip voor jong en oud die hier heel veel plezier aan kunnen beleven. Ja, leuk dat Tjeu dit boek nu onder de aandacht brengt. De zevende zus van Lucinda Riley. Aanrader, absoluut. Andere aanraders, maar dan op een heel ander gebied, is het schrijfkunst van de heer die momenteel hier bij mij aan tafel zit. Dag meneer Heilraad. Goedemiddag. Verkale plat, hè? Jazeker. Dat is beter, hè? Jo. Want als ik zie wat je hier geschreven hebt, vooral het laatste beugje, kom voor dadelijk even over je terug. Maar je moet me toch even uitleggen, want dit is geweldig interessant. Die facetten uit de geschiedenis van onder andere het Land van Rode en het Land van Rode. Het gaat over de bokkenrijders en... Zit er nou het pensioen, want je zit docent Nederlands of Nederlandicus? Ja. Ja, ik ga in het onderwijs gewerkt. Ja. En mijn ganse leven heb ik me geïnteresseerd voor regionale geschiedenis. Ja. Dus via het LGOG met name. Maar ook daarna heb ik Bücher me aangeschaft om zelf meer achtergrond en beeld te krijgen van wat zich had afgespeeld. En wat mij vooral intrigeert aan de geschiedenis, dat is wie had de grootste geschiedenis zich vertaald naar het regionale of naar het plaatselijke niveau. Wat had de lu, ik kreeg wat ervan je merkt, want in Wenen het Wiener Congres bijeengekomen en door allerlei bepalingen, wat deed dat dan met Oost-regio? Ja. Nou, dan lossen ze zich door invallen om een voorbeeld te geven dat er natuurlijke grenzen in Europa moesten komen. Ja. Een natuurlijke grens in Oost-regio is de worm. Ja. En dan zagen ze dus weer de worm, de grens tussen Nederland en Duitsland. Maar dan zijn het lui die zagen van ja, wacht eens even, er ligt een weg en dat is de belangrijkste steenweg die Ogge verbindt met Jellekerke. Ja. En dat zou de weg, die zou niet bij Duitsland huren. Terwijl het een verbindingsweg is die primair de Duitse belangen dient. Ja. Dus dat gaat niet. Ja. Dan moesten we een congres organiseren in 1816. Een jaar na het Wiener Congres, maar nu niet Ogge. En dan lossen we die lokale deskundigen, die lossen voor zich toons en verbeugen. En dan lossen die zich invallen om de Neustroos in twee helften te delen. En de grootste helft door Duits, want dan moest het verkeer, dat Duitse verkeer wat er belang bij had, over die Neustroos. En dan kunt er droodse staan en een meter voor de Hollandse hoezer. Dat is de situatie van de Neustroos. Ja. Dat is weer de grootste politiek op een gegeven moment land op het lokaal niveau. Maar het lokaal niveau zegt wacht even, enzovoort. Nou, dat is maar een voorbeeld. Maar zo probeer ik dus ook in die geschiedenis of facetten uit de geschiedenis van het Land van Rode. Wat zich hij had, en daar pak ik niet Kerker alleen met zoveel mogelijk. Het ganse territorium van wat vroeger het Land van Zertogenrade, het Land van Rode, dat pak ik zoveel mogelijk erin met.
Maar dat is boeiend om dat te doen. Ik althans vind dat boeiend. En dan merk je aan de reacties van de lui die dat lezen, die zeggen, ja, nu snap ik ook waarom dat en dat en dat zo ineens is. Waarom dat van belang is voor de geschiedenis van Oostregio. En wat ik dan tegenkom, dat is dat allerlei, ja, ik neem het mythes uit het verleden, een ongelooflijk hardnekkig bestaan had. Ja. Je zat zelf al je radar al verboord het woord bokkenrijders. Ja. Ja, dat is natuurlijk mythe, dat is natuurlijk flauwekul. Ook dat ze daar in Hertogeraad dat kasteel gingen. Ja, in het kasteel zijn die lui gemarteld worden. Ja. Kijk, het rechtssysteem in die ziet dat wordt dat je houdt je openbaar ministerie, de aanklachten die worden door medeburgers geformuleerd. Dus wanneer ik vond dat mijn buurman neer de poort gepist. En dan jong ik naar de schoot. Ja. En dan zei ik tegen de schoot, nee, voor mij dat doet niet. En dan zei de schoot, nou dan je voor dat eens kijken of we dat kunnen onderzoeken. En wanneer mijn aanwijzingen nogal sterk worden, dan komt er een serieus onderzoek. En dan komt natuurlijk de katholieke kerk erbij, hè? Die had op de achtergrond een rol gespeeld. Maar in het geval van de bokkenrijders wordt het meer de abt van Roduc, die als hoofdschuldige is aangewezen. Want de abt van Roduc, die benoemt de schout, die benoemt de griffier, die benoemt de rechtsbode en die benoemt de schepenen. En in het rechtssysteem van die ziet, wordt het zo dat wanneer de schout en een houtlosse oppakken, dan wordt die proces beoordeeld door de schepenen. En de schepenen, die vellen het vonnis. En om tot een vonnis te komen, moet er een bekentenis worden afgelaten. En dan wordt gemarteld. En wanneer ze nu niet spontaan bekennen, dan noemen ze zich mee naar de burg in Herzogenrath. En dan houden ze door 5 gradaties van martelen, om die te lossen bekennen. Dus de hand hongerde lui, hand misdrijven bekend. Die ze nu in de hand, waar ze vaal van beteegd worden, en die zijn er ombraad, die zijn opgehangen worden. Meer dan 600 hij in onze naaste omgeving. Families die dus in het voorgeslacht en de hand, die op de een of andere manier beschuldigd is worden van de signaalwaard. Er zijn inbraken gepleegd in die tijd. En die inbraken die zijn natuurlijk gepleegd, en dat kent ze ook zien, want die processtukken die zijn voor een deel bewaard, maar helaas niet allemaal. Die inbraken die worden alleen maar bij de lui die het zich goed stomen. De riegelu, daar wordt bij ingebroken. En door wem wordt ingebroken? Door de klingermaan die niet meer rond kon komen. En dat wisten de hoerheren. De hoerheren wisten heel goed wie arm de bevolking wordt. Ja. Die wordt stroze arm. En er waren erbij die klaarden bij de hoerheren en die zeiden, ik kan de kinder niet met ze eten geven. Het is te erg wat voor hij moest opbrengen. Aan belastingen, aan hier dus worden door slechte oogsten. De oogst mislukt met enige regelmaat. Ja, en er wordt op de Europese markt wordt dus niet aan graan te komen. Dus er worden maatschappelijk-economische problemen. Die worden er. Ja. Maar om die af te wentelen op de bevolking is natuurlijk een ander verhaal. Want wat ze ziet, dat is een soort mechanisme. De autoriteiten die hebben last van inbraken. Ja. En die reageren erop niet door het maatschappelijk klimaat of het economisch klimaat te verbeteren. Nee, met repressie. Ja. En wie kent die repressie het beste organiseren? Martelen en ophangen. En dan kiezen de bekentenissen. Dat is onder andere het verhaal, maar dat is een van de vele verhalen. Kijk, wat ons meer interesseert, dat is in de groep waar we met die geschiedenis aan het bestuderen zijn, wie kunde dat de omstandigheden hij zijn, wie ze zijn. En dan moesten we terug naar de vroegste geschiedenis. En bij die vroegste geschiedenis, dat is met name in het tweede deel wat in die reeks verschenen is, die vroegste geschiedenis, die blijkt ongelooflijk bepaald te zien door de aartsbisschoppen van Keulen. Ja. Dat is een aspect, daar ben ik ook heen gekomen, na een Jansenhof andere studies.
Anger Bugger bestudeerd te gaan. Wat voor mij een eye-opener was, als ik het zo zeg, dat ik op een gegeven moment erheen kwam dat het aartsbisdom Keulen, dat strekt zich uit van Prüm in de Zuideifel bis aan de Waal in Nederland. Nijmegen, Kleven. Dat wordt het aartsbisdom Keulen. En daar wordt de aartsbisschop van Keulen, de grote man. De grote man. En daar moesten we ons niet een bisschop bij vuur stellen, zoiets ze alle wil een bisschop was. Nee, die houden leger. Ja. Die allemaal huurlingen overigens. Die loos boerengebouwen in de wijde omgeving. En die accentueert zijn macht met allerlei wereldlijke omstandigheden. En die wordt dus ook de concrete baas in die Janse regio. En die bepaalt wat er gebeurt. En dan had ik het dus over een tijd zo rond tussen 900 en 1100. Hoeveel tijd besteedt hier per dag aan geschiedenis? Veel van een stond. Echt waar? Ja. Ja, dat schreven ja, van dat vertel boek ik even. voor Frans Cornelis. De man, even het verhaal, de man kwam eigenlijk uit Rimburg, hè? De komen uit Rimburg. Staat de meneer in dat kasteel in Rimburg, wat doen we in de Duits? Nee. Het elterlijk huis besteedt nog. Oh, een boerderij? Ja, het is een boerderij. En André Roesenweg door Rimburg. En daar ben ik dus met begonnen wie gepensioneerd worden. En dat was een Janse merkwaardige omstandigheid. Ik loop het met enige regelmaat en rungde door de kerk hoor. En toen kwam ik langs de Lambertuskerk. Ja. En er stonden drie graaf, die stond er nog, drie graafstingen. En in het Hollands, en in het Frans en in het Duits. En die in het Frans, dat is Frans Cornelis. Die intrigeert me. Nee, Jans Vurer erin, Jans Vurer daar. Ja. En er stond die tekst, die stond erop. Docteur et droit chevalier de l'ordre de Lyon, Nederlandais. 1800, dan is ze getrouwd, 1839. Met een baronesse is ze wel. Ja. En toen dacht ik bij mezelf, en er staat ook erin in die tekst. En burgemeester geweest in Kerkrade. Burgemeester Kerkrade, maar wat mij vooral interesseert, dat er staat dat de lid word je weer van het parlement in Brussel. Ja. En lid van het parlement in Den Haag. En toen dacht ik, die had zich voor door. Nee, in dat tijd wordt dat. Hè. Ja, toen ben ik dat jonge zoeken. En van het ECO met Angert. En toen ben ik 6 jaar met hem bezig geweest. En dat had dat boek opgeleverd. 6 jaar? Ja. En je hebt er geen speed van, denk ik, als ik het zo zie. Nee. Ik ga het manuscript aan een aantal lulossen lezen. Onder andere aan professor Leersen in Amsterdam. En, wat hij vond, had ik geen erop gezet. Onder andere wat hij vond. We hadden ook ander commentaar geleverd. En dat is dan toch een bevestiging of een bemoediging van de inspanning. De inhoud zit stevig in elkaar, is goed, zelfs uitstekend gedocumenteerd. Ja. En brengt boeiende, vaak originele informatie. Ja. Compliment. Dat is vond je ook. Dus alle lui die geïnteresseerd zijn in precies. geschiedenis. Ja. Geschiedenis vanaf 1800 ongeveer. Ja. Limburg, Kerkrade. Ja, en wat zich in Den Haag afspeelt. En nu nog even, want de tijd is eigenlijk over het Kerkruid. Ja. Ja, dat wordt een plezier om te schrijven. Ik heb als jong uitgebroken eigenlijk moeite met sommige dingen. Je ziens, je deks, jene. Ja. Maar wat me wel intrigeert, is het laatste. Over de wingbulen. Ja. We hebben nog een minuut. Vertel me even, meneer Heraat. Ik dacht altijd, die wingbulen, dat zijn windbuilen. Letterlijk en figuurlijk. Nee, maar hier zie ik dat het anders is. Ja, het oorspronkelijke betekenis van een wingbul, dat is een soes. Wat we in het Hollands een soes noemen. Een gebak. Een gebak. En er zit in principe daar niks in. Er deze pudding in, of er deze slagroom in, of je daar is. Maar de wingbul is in de beleving van Kerkruidser bij uitstek geschikt wat ze in Den Haag met de vioolkist,
met de erpel erin aanduiden. Wanneer het opgeblazen chic heet. Ja. Dat is een kerkroor. Wens het over een hele hand en een wenkbuul. Ja, ik zeg je heel bewust hoe dat ik het gebroken eigenlijk kom. Ja, nee, dat wil je honger zeggen. Dat had zich als volgt afgespeeld. Ik had het uit de mond van een van de betrokkenen. Noorder kreeg hand de wenkbulen contactje zoeken met de Vastelovensverein van Kerkroor. Ze overleggen wie kennen voor in de traditie, zoals die ook, die Keulse traditie, wie kennen voor hele de oog met aan de jangjo. Ja. Wat zou er ons willen aanbevelen? En in dat gesprek, heel geanimeerd en met een paar beersen erbij, is op een gegeven moment gezegd, ja, voor mij te ook een naam hebben. Ja. Voor onze verein. Ja. En die van Kerkroor. En ik meen zelfs dat er Jansens Friets, dat hij toen gezegd had, maar ik durfde niet zeker te zeggen of het hem was, maar er zit toch richtige wenkbulen. En dat is de originele betekenis van, ja, in het Hollisaar voor blaaskaak. Ja. Laat je een Kerkroor. En dat steekt door in dat busje. Laat je in hoe het Kerkroor het buikje even lezen. Ja. En dan de hand reiken tot al die lui die goed eigenlijk komen, die wenkbulen. Precies. Meneer Heijeraad, ik word gast in de Parkstad Boekenclub. Als ik er een nieuw boek schreef, Ger weer komen. Is het kunnen deel 3, daar ben ik fantastisch interessant verhaal. Ja. Dankjewel. Ja, je door. Dit was hem, de tweede editie van de Parkstad Boekenclub. Hier vanuit een prachtig boekwinkel leeskunst op de Hoofdstraat in Kerkrade. Volgende week hebben we als gasten Michel Berg, die spreekt over zijn nieuwe thriller. En Peter Lenze, die spreekt over zijn nieuwe boek. Dankjewel, meneer Heijeraad was vandaag gast en we hadden Joost Philippens. Tot volgende week. Adieu. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Leeskunst.